Ja, je had de uitdrukking Mission Impossible, maar hoe maken we dit jongen bestempelen? Nou, dat klopt. Het is Mission Impossible, zeggen ze, maar ja, we gaan er al voor. En je weet het nooit. Een kans is een kans en wij proberen het gewoon. En misschien hebben we nog wat verrassingen in de opstelling en we proberen vooruit te voetballen. Nou, en als we snel in je maatje, dan weet je het nooit. Je moet altijd van het beste uitgaan. En ja, de jongens die hebben er wel vertrouwen in, maar ja, dat zeggen ze, maar dat moet je in het veld moet je dat zien. Ik heb er wel nog een klein beetje hoop op. En in de 36e minuut komt Harkemaanse Boys om 1-1 doelpunt te maken, nummer 18, Rob van Gunderen. En zo gaan we rusten met een 1-1 tussenstand tussen de Zotterboys en Harkemaanse Boys. Wij zien u graag over een klein kwartiertje weer voor de tweede helft van deze wedstrijd.
zo komt er een einde aan deze wedstrijd en wint de Zonneboys op de tweede confrontatie met Arkema. Tegenwoordig zijn Robert en ik, mijn Willem en mijn Etienne en Konrad, we hebben er alles ondien. Tegenwoordig zijn er voor mij 50 goals bijgegaan voor het seizoen met Bato en mijn Kronen en mijn bij Noord en mijn Dijkstra Fut en het is eigenlijk wat te weinig scorers voor mogen binnenkomen. Nou, we hebben een heel soort pech gewoon, we hebben gele kaarten gewoon, we hebben goals in de laatste minuut gekregen, we hebben mijn 6 laatste maanden spelen moeten, we hebben nooit met hetzelfde team voetballen. Nou, met al die oorzaken en achteraf, dat is een. Dat kan nice en dan kan je dingen binnen fouten maken, natuurlijk binnen fouten maken, natuurlijk dit baat, dat baat, maar het begint al toen we weer kregen en mijn Robert en Robert weer iets langer, maar dan zien we bij Spakenburg de laatste minuut schreef een goaltje in, hier we misschien wel winnen matten. Nou, Barendrecht hebben we 1-0 voor en dan kwam het 2-0 van de Guti, toen moest Romano met een hamstring uit. Ja, dat ben dreunen geweest en achteraf dan is het alle jaar correct net en dat is gewoon het seizoen.